Ik ben dus Johnny de Boever, ik ben van de streek van Kortrijk en ik ga je een interview even met de Limburgers. Ik kan zien dat het veel langer gaat duren, maar als je niet aanstaat, gaan we de VTM. Oké. We staan hierbij. Godverdomme dat die micro hebt niet meer. VRT weer in komt dan met een Aldi, hè? Ah ja, legal. Oké. We staan hier bij Jean-Paul van Keuvelbergen. Vertel eens, wat vindt u van de discriminatie van de Limburgers om hun accent? Ja, wel ik vind het kan echt niet, hè. Waar gaat de wereld heen? Leg eens uit, kan dit? Het schijnt dat wij nogal vrij traag praten. En dat wij zingen of zo. Ik vind dat wij nog een redelijk mooi accent hebben. Moet ik een keer even Limburger dan? Wat Kev vindt? Wat prijs je dat de politiek hier kan aan doen? Oh, sorry, opnieuw. Wat denk je dat de politiek hier kan aan doen? Ik denk echt, de politiek heeft er totaal niks mee te maken. Dat denk je zelf, hè? Dat de politiek hier iets kan aan doen. En dat ik zo'n antwoord... Alsjeblieft, wat dan nog Limburg? Maar jongen, ga weg! Ik heb hier niks te zoeken. Ga weg! Ga weg, mullen! Alsjeblieft, ga weg. Wat dan Limburg? Ga weg! Hey, oh. Wat we al zingen? Ja, we zullen verder gaan naar de volgende vraag. Wat vindt u daarnet van die Brugse jongen? Heb je daar iets op aan te merken? Je ziet het, sommige mensen in Brugge hebben totaal geen greintje respect. Ik heb hier echt... Wat sta je nu nog, jongen? Wat dan Limburg? Goeie, wat fijn! Ja, ik begreep hier nu niets van, hè. Je ziet dus dat racisme nog altijd hier in België bestaat.